Na de aftrap op 17 juni zijn de voorbereidingen van Magnifique, het 100-jarig jubileumfeest van muziekvereniging SMT, in volle gang. Afgelopen zondag werd voor het eerst met koor, dansers en solisten gerepeteerd. Het is een heel lang traject waar we mee bezig zijn. Hè. Dus ook voor 17 juni waren we ermee bezig. 17 juni was de eerste repetitiedag, vandaag de tweede, waarbij ook de dansers, het koor en de zangers aanwezig zijn. Niet allemaal. Lex Uiting en Frans Polks die sluiten op het einde aan vlak voor het evenement. Ja, we merken echt vooruitgang. Het zit er allemaal stevig in. We hebben nog een goede maand voordat het zover is. Dus er moet nog van alles gebeuren, maar we hebben er heel veel zin in. Ja. Speciaal voor Magnifique is er een gelegenheidskoor in het leven geroepen. Nou, ik zing heel graag. Ik heb al bij diverse koren in Venray gezongen. Nu even nergens. Dus ik denk, ach, en ik hou wel van projecten. Dat het gewoon kort is en krachtig. Dat het ook gewoon een einde heeft. Wat ik heel grappig vind is dat er veel mensen zijn uit verschillende dorpen. Ik dacht in eerste instantie dat het was alleen van Oostrum. Maar het is grappig, want er komen van heine en ver zijn mensen aangesloten bij dit projectkoor. De sfeer ontwikkelt zich gaande de repetities zeer positief. Jazeker. Het is altijd zo'n traject dat begint altijd heel enthousiast. Daarna krijg je een periode dat het wat een beetje weg-appt omdat het nog heel lang duurt en ook wel lang duurt. Dus dan is het wat moeilijker om dat enthousiasme zeg maar, steeds op hetzelfde niveau te houden. Maar nu op het einde, ja, en zeker op zo'n dag als vandaag, als het koor erbij komt en de zangers erbij en Combo zit erbij. Dus ja, dan begint alles te klinken en dan voel je ook wel het enthousiasme. En de mensen weten, over een goede maand is het zover, dus we hebben er heel veel zin in. Magnifique vindt plaats op 3 november aanstaande vanaf 8 uur in de evenementenhal.